the guy know? To be arrested for causing an accident. Zo! They didn't use a turn signal. Zo! Ik ga als leidinggevende gewoon leidinggevende dingen doen, dus ik zie jullie zo. Oh, hoezo doe jij altijd het makkelijke werk, bro? Zo! Holy moly, wat is daar? Wie de fuck is Bas? En wat moet een andere man bij jou alleen in mijn huis? Dames en heren, goedenavond. Goedenavond. Hallo iedereen. Fijn dat jullie er allemaal weer zijn. Volgens mij ben ik iets te vroeg. Nou, dat mag ook wel een keer gebeuren. Of niet? Wow, je bent te vroeg. Hoe dan? Hallo iedereen. Hallo. Sorry, ik was even afgeleid. Het gebeurt wel vaker. Kan je de link hieronder zetten? De link hieronder... Van wat? De link hieronder van wat? Wat moet ik eronder... Wat wil je hebben van me? Wat moet je nou weer hebben van me? Hou eens op, joh. Goed. Dames en heren, fijn dat jullie er weer zijn. Momentje hoor. Zo. Hallo van het spel. Oh, ik moet je de link sturen van het spel. Want jij kan zelf niet googlen namelijk. Dus ik moet het werk voor jou doen, Veerle. Zo werkt het niet. Nee. Ik ben een, kijk, dat ik een streamer ben, oké. Okay. Maar ik ben ook niet... Ik ben niet Veerle's Google-man of zo. Weet je wel? Ik ben niet, zeg maar, dat ik voor jou ga googlen... en dan dingen ga sturen naar je en uitleggen... en misschien zelfs nog wel de game ga kopen voor je... en naar je stuur en zo... Ik kan niet altijd je handje vasthouden. Dat moet je moet, op een gegeven moment moet je zelf dan een beslissing nemen dat je denkt... Weet je, dit is mijn tijd dat ik volwassen word. En dan doe je het gewoon lekker zelf. Als je 8 jaar bent, snap ik het nog. Maar dan ga je dit niet kijken. Sterker nog, dan lig je op bed. Hoop ik. Nooit verwacht dat ik een rode trui zou zien zonder knophouder erop. Ja, daar staat helemaal niks op. Trouwens, dit... Oneven! Heel vervelend. Oneven. Heel vervelend. Goedenavond iedereen. Goedenavond Fernando, Luciano, Nicky, Jade, Nathalie. Hallo, goedenavond. Firespace, what's up? Het gaat lekker hoor vanavond. Met jullie ook, hoop ik. Was jij vandaag van plan om Paul te doen met Kaak? Nou, nee. We zouden volgens mij wat anders doen. We zouden een restaurant simulator doen. Dus ik... dacht dat we dat gingen doen. Even kijken. Load game. Ik moet even kijken of ik de goede heb. Oké. Create room. Oh, hij is nog niet online. Is Kaak al iets aan het doen of zo? Of waar is hij? Even kijken wat hij aan het doen is. Oh, hij zit nog midden in zijn game. Oh nee, toch niet. Ja. Oh, yo. Eerste 10 gifted op dit kanaal. Je bent klaar. Nee, ik was niet aan het klaar. Ik was net aan het kijken naar wat je aan het doen was op stream. Ja, ik zat even in mijn laatste pot. Pot. Maar tijd vliegt daar als je het naar je zin hebt, eerlijk. Zeggen ze wel eens. Ja, ik voel dat wel. Ja, hè? Ineens was het go time. Daarom duurt die streams met jou duren altijd zo lang daarom. Maar kijk, het hele ding is ook... Hoe heet die shit ook weer? Kebab Simulator? Ja man, bijna. Kebab Chef. Kebab Chef Restaurant Simulator. Hey Tally, welkom. Ik heb hem. Leuk dat je lid bent geworden, dankjewel. Anyway, wat ik wou zeggen... Was trouwens iemand anders gelid geworden. Gast, mijn stream was er ook weer uitgevallen, ergens middenin. Dankjewel, Pieter.
Dus het probleem was een beetje dat ik ook even niet wist hoe lang ik live was, snap je? Dus ik kon er ook niet echt rekening mee houden. Begrijp je? Je was midden in de stream als je ineens je verbinding kwijt. Sorry? Dat is wat je zegt? Midden in de stream was je ineens verbinding kwijt? Ja. Ah, vervelend. Hoe is het met je verder? Ja, met mij gaat... thanks for asking. Met mij gaat het goed. Hoe gaat het met jou? Ja, thanks for asking. Mij gaat het goed. Oké. Okay. Je hebt mijn snor eraf gehaald. Ik voel me iets minder mannelijk, moet ik wel eerlijk zeggen. Had je een snor dan? Nee. Wat een NPC-gesprek, zegt iemand. dit is inderdaad wanneer je op Discord gewoon zit met een vreemd iemand. Dat je denkt, ja. Weet je waar ik soms over nadenk? Van, zeg maar, toen wij elkaar net kenden, toen zaten wij ook echt nachtenlang met elkaar op Discord. Ik zou dat nu echt niet meer kunnen met jou. We hebben elkaar niks te vertellen, joh. Jasper is er vandaag niet. Komt morgen nog. Die had 9 gezegd zeker. Morgen ging eerst even kijken. En toen zei hij, een dag daarna zei hij, nee, het gaat hem niet worden. Ah. Dus, maar gewoon eerlijk, hè? Gewoon tussen jou en mij. Hè? Denk jij dat hij echt gekeken heeft? Ja, meestal wel, man. Want hij heeft toen ook voor mijn... toen ik mijn show had op Twitch nog... Toen heeft hij daar ook tijd voor gemaakt. Had hij gewoon zijn laptopje aan. Zag je zijn vriendin of vrouw, wat is het? Zag je een beetje op de achtergrond rommelen in de keuken. Dat waren zij. Heeft hij daar ook echt gewoon tijd voor gemaakt. Dus de Milan Knol Show, gast. Ik geloof het wel dat hij daar daarna heeft gekeken. Ik vertrouw hem wel. Dat waren wel de tijden, hoor, hé. Knol. De Milan Knol Show. Ja, maar dat heeft me heel even geduurd, joh. Jasper komt niet. Wat is Jasper aan het doen? Oefenen met zijn band of zo? Jasper die zit in de Bora Bora, Tenerife, weet ik veel, ergens daar. Bora Bora. Dat is ook geen vervelende plek om te zijn, hoor. Ik weet niet waar hij zit. Ik weet het echt niet. Hij zit ergens op een eiland waar het warm is met zijn chick. En, hij heeft een chick. Ja, hij stuurde mij... En dan stuurt hij mij, zeg maar... eerst want ik zei tegen hem van... Oké, bro, laat me even weten als je bent geland. Want dat is belangrijk. Want je moet nog een video voor me uploaden. Ja, want als je terugkomt moet je nog wel, hè? Moet je alweer aan de slag. Maar... Dus hij had een foto gestuurd van zichzelf met zijn vriendin erbij van... we zijn geland, veilig. Dus ik zei, nou cool, veel plezier. Vanaf dat was vorige week, denk ik. Vorige week vrijdag, donderdag. Ja. En ik heb sindsdien 1 berichtje van hem gekregen. En dat was niet van, hey Milan, hoe is het? Maar dat was, hey Milan, kijk, hier hebben ze ook mieren. En toen stuurde hij een filmpje mee met dat hij mier aan het filmen was. Dat is toch lief? En ja, dat was het. Dus ik zei van, yo, vet man. En toen ging ik misschien denk ik een beetje te veel praten. Want ik zei, yo, wat cool, dat zijn de zwarte wegmieren. En hij boeit hem niet. Hij wil gewoon liggen in blote snikkel. Ja, ik ging echt te veel uitleggen. Ik ging ook, oh, wat cool, en het warme weer, dan zijn ze actiever. Dus ik ging helemaal uitleggen over hoe dat ging. Hij heeft daar niet op gereageerd. En dit is 2 dagen geleden. dus ja, bro. Ik denk dat hij het heel erg naar zijn zin heeft. Gewoon even niet mij aan mijn hoofd. Ja, want jij bent wel dat als er dingen geregeld moeten worden, ben je wel punctueel natuurlijk. Oh, Tenerife is hij. Ik weet het nu zeker. Oh nee, ik lieg. Want hij heeft ook nog een foto gestuurd van een vlooienmarkt in Tenerife. Heeft hij ook nog gestuurd. Oké. Dus hij update me wel. Is leuk. Hij heeft naar zijn zin. Helaas hier niet. Het is hem gegund. Jij hebt die vakantie betaald. Dus, Heeft hij zelf verdiend, hè? Heeft hij zelf verdiend. Oh, wacht even. 1 seconde. Wat zie ik nou gebeuren, joh? Luciano, die gooit weer 5 lidmaatschappen de chat in. Wat is dit nou weer, joh? Dankjewel, Luciano. Dankjewel, man. Moet je horen. Het hele publiek gaat wild. Hele publiek gaat wild. Want Luciano geeft Thomas, Zijkoel, Vibezon, Menno, Mark en Ernst en Liam. Als jij je naam net hebt gehoord, je hebt een lidmaatschap gekregen van Luciano, man. Dus geniet ervan. En geniet van de gratis games deze maand als lid. En misschien een keertje meerijden met Eurotruck. Of, I don't know. Alle andere dingen. Oh, en Discord natuurlijk. Leuk man. Dankjewel Luciano. Waardeer ik. Thank you very much. Jackie Venus, dankjewel voor de 2 euro. Minder wat je zegt. Maar goed. Hè? Ik waardeer het alsnog, Jackie. Thanks. Bedankt. Heel leuk. Goed, ben je klaar voor?
We zijn op mute. Ja. Of wil je weglopen? Hij zal weer weggelopen zijn. Hij zal weer weggelopen zijn. Je vergeet het NSFW-gedeelte op Discord. Oh ja. Ja, Dreekse Snikkel is op mijn Discord, inderdaad. Alleen voor leden. Dus mocht je die willen zien. Ja. Goed. Hallo, Kaak? Volgens mij is hij weggelopen. Ik denk het wel. Kan niet anders. Ik ga even een intro doen. Boeien. Hey dames en heren, vandaag weer tijd voor restaurant simulator kebabchefs. Vandaag hebben wij de echte kebab manier om de kebab te maken. Want we hebben zo'n soort van toren dat je die kebab zo kan rondspinnen. Of is dat niet de kebab? Volgens mij is dat wel de kebab. Volgens mij is dat de hele bedoeling van de kebabchef zijn. Maar goed, ik heb daar niet zoveel verstand van. We gaan het leren in deze game. Kaak doet gezellig mee, dus geniet ervan. Wauw. Vet man, vet intro Knol. Goed. Ja, bedankt man, bedankt. Knoller kebab. Ik was even de wasmachine aan het inruimen. Dat doet mijn vriendin namelijk niet allemaal voor mij. Dus ik moest dat even zelf doen. Dus, ja, je zou een keer zelf zeggen ook dat je weggaat. Like, wat een gast. Ja, bro, jij was gemute, bro. Wacht even. Ik moet bij jou. Wacht even. Luciano, jongen. Ado, man. 10 gegeven abonnementjes. Mag ik even een... dankjewel, Luciano. Even een W voor de L in de chat. Dankjewel, man. 10 leden erbij. Oh. Rustig, joh. Het publiek gaat wel heel erg wild. Dankjewel, Luciano. W's in de chat voor de L. Benny, dankjewel voor het lid worden. Thank you very much. Er zijn te veel mensen lid geworden nu. Ken ik nog een naam? Henk Bosma, die heb ik wel eens gezien, volgens mij, in de chat. Wie nog meer? En Gaming, heb ik jou een keer gezien in de chat, volgens mij? Leuk man, dankjewel. Ja, Michiel zegt ook al, de W voor de L. SD Game, dankjewel voor het lid worden. Dankjewel, SD Game. Thank you very much. Goed. Ik ben ready. Jij ook. Sorry. Ja, ik zat al te wachten. Sorry man, sorry. Ik had die snikkel van Drake ook gezien. Ik niet hoor. Wacht even. Ik wil maar wat. Ik heb geen idee. Ik heb nu mezelf op mute, maar ik heb echt geen idee. Ik heb die snikkel van Drake echt niet gezien. En mensen waren gewoon aan het googlen. Dat jongens en mannen gewoon aan het googlen zijn naar die snikkel, omdat mensen zeggen dat die groot is. Ik kan er niet bij. Maar goed, ik heb geen idee. Het zal wel. Waarom loopt hij vast? Hij loopt vast. Sorry bro, dat deed even iemand heel kwaad hier. Huh. Hij loopt vast. Ja, dat zie ik, ja. Loading. Maar misschien, hij is even het laden, joh. Wacht maar even. Ja. Maar ik hoor wel vogels. En anders al te vieren we even. Kan ook. Krikkenmandje. Oh, mijn hele programma reageert niet meer. Oh, echt? Is je echt gecrashed? Ja. Ja, ik ben gecrashed. Oh. Okay. Awkward. Mijn is ook weg. Goed, ze hebben geüpdate, dus het gaat goed. Dus eergisteren een patch geweest. Ze vast geplaytest of niet, dat ding? Ze hebben vast gepatcht dat het nu sneller crasht. We hebben een nieuwe update. Hij crasht veel sneller nu. Veel plezier. Ja. Maar wat ik wou zeggen, ik had die snikkel van Drake ook gezien. Ja, ik dus niet. Ja, ik wel. Maar wat ik erover wil zeggen, ik kreeg dus heel veel berichten ook vanuit de chat en op Instagram. Van, yo Kaak, ben jij dat op dat filmpje? Ben jij gelekt? Nou ja, ik heb er dus even naar gekeken. Ik zie wel, ik snap wel wat mensen bedoelen. Maar als je zo precies, als je een beetje naar het kapsel kijkt, dan zie je dus, ja, dat is eigenlijk de enige waar een beetje het verschil zit. Dat kapsel, daaraan zie je van, weet je? Dat is niet Kaak. Maar ik snap wel, ik snap de berichten. Ik snap het. Maar chat, ik ben het niet. Ik heb nog steeds geen idee wat ik moet kunnen zien. Behalve dat hij een gigantische raket heeft daar. Ja. Maar ja, er bestaat, hè? Een spierlul en een bloedlul. Dus ja, oh, ja. Je weet wat hij heeft nu dan. Goed. Goed. Ja.
Yo, Tony, dankjewel voor de 2,50 euro. Yo, Flukkemer. Veel succes met de stream vanavond. Thanks, Tony. Jij bent hier de Flukkemer. We zijn er, gast. Ja, man. Wordt even tering. Ik was even vergeten hoe jij eruit zag. Nog steeds. Ja. Heb ik een spiegel ergens? Nee, die werken niet in deze game. Maar die werken niet. Nee. Gaan we. You fan as hell, look at you. Met die rode top van je, hè? Je hebt het gemist, hè? Je hebt het gemist. Oh, mijn meid is ook niet thuis, bro. Let me chat to them, girls. Zijn we weer. Door omstandigheden zijn wij geopend. Kijk, meneer, u staat op ons logo. Ziet u dat? Hetzelfde hoedje. Alleen geen bril. Wel vet, toch? Ja, bro. Ik ben uitermate trots op onze franchise. Ja, dit is top. Doe jij het licht aan? Ja. Je bent het licht kwijt, hè? Nee, hoor. Ah, oké. Ik zie je bij die kapstok zoeken. Hé, hey, er is wel een klein update dingetje gebeurd. Ik krijg het vuil gewoon niet buiten op de grond, bro. Wat willen ze doen? Ja, ik ook niet. Er is hier zo'n kebabdraaiding. Dat heeft vast een naam, maar ik weet niet hoe het heet. Hebben wij iemand in de chat die weet hoe zo'n kebabdraaiding heet? Dat heeft een naam. Ja, dat moet wel. Zo, jouw reet is trouwens ook wel een... je hebt ook wel een spannende reet. Ja, bro, maar ik squat veel. Goh. Weet iemand hoe dat heet? Hey, Google. Ja, vraag even... heeft iemand een geluid hard? Hey, Google. Hoe heet het apparaat waar je kebab op draait? Parkers verslachter. Kebabdraaier. Spit. De schapendraaier. Kebabstaaf. De schapendraaier. Chat, jullie zijn zo incapabel, bro. Echt allemaal. Anyway. Ik denk dat het inderdaad een spit heet. Spit zou wel kunnen. De kebabspit misschien. Of ik kebab lust. Ja, bro. Natuurlijk. Jij lust ook wel kebab, of niet? Ja, ik zat laatst nog een kebab te vreten hier. Ja, lekker, man. Toen wij het restaurant net geopend hadden. Ik ga het nu niet weer bestellen. Oké. Okay. Nee, hoeft ook niet. Iemand zegt dat ding heet A Lamb's Worst Nightmare. Dat vind ik wel. Heb zin in kebab? Kortingscode code Milan Knol. We zijn een bord kwijt, ja. Oh ja, jij telt altijd alle borden, hè? Ja, want er zijn 9 van de 10 borden zijn er. Die tering Jasper heeft sowieso ergens een bord verstopt met zijn ballenbek. Misschien in die... Hier liggen rotten tomato's. Ja. De lul. Sorry. Rotten tomato's? Ja, omdat we die moeten gekoeld, lul. Oh, kut. Die liggen gewoon al 8 afleveringen liggen ze. Nou, gaan we weg. Kut, sorry. Ja, die moeten hier in die koelkast liggen, inderdaad. Goed. Ja. We hebben dus een menu. Als je op tab drukt, kun je op naar menu toe. En dan zie je dus dat wij nu simpel kebab kunnen unlocken. Mhm. En die kunnen wij dan vervolgens natuurlijk vegen naar het menu toe. Ja. Laten we die even vastzetten en laten we die ook gewoon meteen gaan proberen te maken. Ja. Daarvoor hebben wij nodig een ribeye slice. Pak jij de ingrediënten? Ja, ik pak de ingrediënten. Ribeye slice, hier. Ribeye slice. En een grind meat, of een meat grinder hebben wij nodig. Die staat hier ook, dat is dat rode ding. Ja. Dus die doe je daarin? Ja, die doe je daarin inderdaad. Oké. Okay. Ben je al bezig? Of ik zie jou gewoon dat ding... Oh, dit ding is kapot, bro. Waar heb je dit ding gehaald? We hebben een blokker of zo. Ja, ik zie hem elke keer opnieuw erop liggen. Moet je hem niet omdraaien? Zo. Maar moet je hem niet gaan dalen? Nee. Werkt dat ding niet? Moet het via de achterkant? Eerst mixing bowl eronder. Oh ja. Oh, tuurlijk. Ja, anders leg je het hier... Ja, dat is wel logisch eigenlijk. Ah, kijk. Kijk nou. Zo. Ja. Nou, lekker. En dan slice teel vet. Hey, is dat teel vet nu geworden? Oh, kijk. Wacht, pak je zo'n spies en hou je muis er even op houden. Het is heel raar wat daar gebeurt. Kijk dit. Oh ja. Ja, maar zo moet het wel natuurlijk. Ja. Het lijkt me wel pijnlijk als je het zo doet, maar goed. Hoe staat er? Ja, zo voelt Knol zich het meest comfortabel. Wat moesten we doen? Slice teel vet. Maar wat is teel vet? Moet ik dat even kopen? Is dat iets wat we moeten kopen? Teel vet? Ja, ik vind het wel moeten kopen. Chicken leg. Teel vet.
Hij is in de winkel. Oh, hier, Tilvet. Ja, ik heb het. Ik koop het. Heb je het gekocht? Ja, ik heb het. Aardbeien! 7,50 voor 2 bakkies! 5 euro! Kom maar naar binnen. Ja, iemand vraagt bij mij. Luciana vraagt van wie is de special guest? Ja, ik had inderdaad gezegd dat er misschien een special guest zou komen. Ja. Maar die is er helaas niet. Die kon misschien komt hij nog aansluiten, maar die is er helaas niet. Nee. En we hadden ook Moral gevraagd, maar die kon helaas niet. Dus, wat moet ik hiermee doen dan? Ook in de meat grinder? Even kijken. Nee, slice. Ice spice slice. Dat is gewoon op dat cuttingboard en dan... Even hakken. Ben je helemaal aan het doen, gast. Je legt nu dat ding op de... Oké, nee. Het gaat hakken, jongen. Ja, hier. Goed. Gaat goed. Add to minced meat. Oké, dit is de minced meat. Teel fat pieces keer 4. Ja, klopt. Ja, en minced meat 400 gram. 3 gram salt. Iemand zegt de special guest kon niet door omstandigheden. ja, klopt. 3 gram? Ja. Ja, 3 gram. En 3 gram zout peper. Of black pepper, bedoel ik. Black pepper. 3 gram black pepper. Jij pakt net die black pepper voor mijn neus weg. Tiefenslaaier. Niet? Jij denkt dat ik dat niet door heb, hè? 3 gram? Ja. Nice, dat is 3. Take a skewer. Ja. Yeah. Attach, skewer. En dan moet je... Juist, lekker man. Ja bro, dat is het. Waarom hebben we maar 2 skewers? Wat is het voor avatans restaurant? Dat we maar 2 van die dingen hebben. Ik koop wel meer. Wil je meer? Ja. Okay. Iemand in mijn chat zegt... Nee, laat maar gaan. Dat kunnen we niet hardop zeggen. Gooi jij het vuur alvast anders even aan. Waarom werken jullie in je blote lijf? Ja, dat is een soort cultuur dingetje. Hij geeft weer geld uit, jongen. Zo. Ik heb skewers gekocht hier. Hoe zet je ook alweer dat ding aan? Dat vuur? Houtskool. Wacht, zit er al in, toch? Nee, ja, weet je niet hoeveel gram erin zit. Er kan 500 gram in. Nu zit er genoeg in. En dan kindling, om het aan te wakkeren. En dan moet je een vuurtje erbij. Oké, en nu? Wanneer moeten we ze draaien dan? Het vuur moet eerst aan. Je moet eerst wakkeren. Hoe bedoel je wakkeren? Kijk, nu is het aan. Ja, het duurt even. Nu grill each side, ja. En dan grill ook de garlic en green pepper. Ik hou deze in de gaten. Oké. Garlic, green pepper. Garlic. Green pepper. Ja, ik heb ze net geturnd. Hop. Ze zijn helemaal turned up. Grappig. Slice the garlic. Oh, dat is pas daarna. We hebben geen garlic! Ik ga ui halen. Maar wie zou de special guest zijn? Kut. Ui. Oh, wat zie je? We hebben hiervoor Jasper dus nodig, hè? Is dit ui? Garlic? Wat betekent dat? Oh, dat is... Garlic? Dat is knoflook. Knoflook, lul. Oké, ik ben heel snel. Ja. Oh, shit. Hier, komt die vang. Ja. Kut. Hier, vang. Ja. Wacht. Ligt daar. Ja. Die moet je grillen. En dan moeten we op een plate leggen. Even kijken wat voor plate. Nou, dit is prima. Hier maar die zit toch alweer helemaal afgekoeld, bro? Hier heb je een plate. Wacht even. Ik leg dit wel op de plate. Oh, die bewaart er ook knoflook in de... Nou, laat maar. Wat? Knoflook in de koelkast? Ja. Hoe does dat? Niet zo... Nee, hij is klaar. Moeten we die shit nog snijden? Ja. Garlic moet je snijden. De green pepper niet. Oké, de pepper moet even op het bord. Ja, en dan moet je hem hierop en dan is het klaar. Dit is het. Ja, dit gaan we serveren. Nou, je hebt een 3. Heat. 67%, omdat jij... zie je het al voor je, bro? Dat je na het uitgaan even de kebabje gaat halen... en dat die guy zegt, joh, ga even naar de Albert Heijn, want we hebben geen knoflook. Ja. Ik. Waarom hangt hier een aansteker? Wat ja, in de handskas dan zie ik? Nee, we zijn dicht. Van. Oh nee, we zijn open. Nee, ik heb met open gegooid. Waarom om hoek, hè, die guy? Nou, neem maar een bordje dan. Ja, lekker, hè? Dat vind je lekker, hè? Kijk hem hameren, jongen.
Mo Bicep zit ook even een harpje te eten hier, hoor. Mickey Bos. Ja, dat vind je lekker, hè, neef? Ja, oh, dat vind je lekker, hè? Zo, zo. Eet me dik. Luciano, ik kan niet zeggen wie de special guest was. Sowieso, Morg was al een special guest, maar die kan dus helaas niet. Maar goed, dankjewel voor de superchat, hoor. Inderdaad, Schreuder. Sneuvelstage is inderdaad wel een goed idee voor mij, ja. Eerst supermarkt simulator, nu chauffeur, kebab. Bro, ik speel alles, man. Ik ben ook al een keer douanecontroller geweest. Ik speel alles. Tankstation simulator heb ik ook al gedaan. Alles, bro. Alles. Alle simulators. Damn, jij hebt dikke tieten, zeg. Wow, dat is het eerste wat ik hoor als ik me unmute? Sorry. Oké. Okay. Damn. Ik ging wel een jopen, gast. Misschien moeten we even wat nieuw maken, want we... Oh ja. Dat vlees, kijk... Die is minderjarig? Hoe ga je als minderjarige in je eentje de kebabtent zetten, bro? Wie doet dat? Met je minderjarig. Hier, en wie heeft $168 als minderjarige? Doe relax, bro. Kijk, deze is dat is een kind. Niet elke kleine vrouw is een kind. Nou, laat maar. Pepper. Famous last words, echt. Nou, tief op, uit mijn zaak. Jalla. Onion. Of garlic. Hop. Hey, nee, honger? Zo. Probeer dit even warm te houden, maar het is pittig. Oh, kut. Deze ligt in het vuur nu. Ja, zie je, ze willen de maaltijd weer, bro. Ja, ik hou ze wel even bezig. Dus... Oh, jij lijkt heel erg op een jongere persie. Oh, ze gaan zoenen, denk ik. Wacht. Nee, toch? Kijk dan. Ja, ze gaan tongen. Oh, nee. Of ze hebben ruzie. Eén van de twee. Oké, ik ga deze proberen. Ik denk niet dat die warm is, maar... 100% heat? Oh, overcooked. Level up, gast! Ja, we zijn in de chat. Ik zal een gekke stare down halen. Ja, dat vind je lekker, hè? Met die 2006 bril van je. Drago staat niet, hé. Noema. Nee. Oh, ik kan zijn bordje niet af... Weet je wat ik grappig zou vinden? Als je gewoon... Werkt dit? Als je gewoon dat bordje af kan pakken. Hier, vang! Waarom is dit... Een stick skewer? Wat is dit nou? Wat heb ik gekocht? Ah, bro, je hebt weer helemaal het verkeerde. Wat is een stick skewer? Hier, wat is dit? Oh, kut. Kobe! Wat is dit? Wat heb ik hier gedaan? Ja, weet ik veel, bro. Wat is dat? Wat is dat? Een stick skewer. Dat dat is wat. Oh, fuck. Wat is het? Ja, dat is het te klein. Hij is te klein. Ja, maar oh, hoe, man. Hoe komen we daar nou nog aan? Ja, ik moet nog afwassen, bro. Ja, doe ook maar. Komt er weer wat aan? Ja, nieuwe maaltijd. Ja, ik doe afwas. Oh, aangebrand shit. Ook weer. Nee, kom even acht uur langs. Er ligt hier een stick. Wat moet jij? Vreet gewoon. Ja, meer zout erop. Denk maar aan je lever. Kan hem niet pakken. Oh. Hier heb je nog meer afwas. Ah, shit. Deze zit zo. Zo, ik gooi het er in één keer in. Of niet? Ja, deze is hoeren verbrand, bro. Ja, deze ook. Kut, sorry. Ja, ik gooi het wel even weg. Nee, niet weggooien, boeit. Moeten we de maaltijd hebben, hè? Maak jij een nieuwe nu? Ja, ik ben nieuwe nu aan het maken. Hoe moet dat dan? In pepper. Hoe moet dat dan? Ja, nice. Oké. Okay. Ik neem deze licht er wel vier neer. Ja, greed grinden. Nice. Oké. Okay. Maar hebben... Zout, peper. Ik ga dat erop zetten. Nee, we hebben dat ene vlees weer nodig. Eén. Twee. Oh, maar je hebt daar... Ja, maar lul, je hebt daar één stukje van gehaald. Oh, kut. Welke ene vlees? Ja, dat... Die... Tilvet. Ja, oh... Wat moet jij? We zijn dicht! Naar buiten, weg. Ik heb het gehaald. Ja, nou, te laat. We zijn nog open, hoor. Ja, nee, we zijn dicht. Hier. Ja. Oh, deze guy is... Ja, dat is wel jammer. Sorry, ik heb apen, bro. We moeten even... Wij zijn het enige restaurant in de hele Benelux die gewoon niet inkoopt. Dat klopt. Ik had ook niet gewist dat... Wij krijgen de bestelling en dan gaan we naar de macro. Wie doet dat, bro? Ja. Dat is heel wat duurt niet lang. Ja, maar dat duurt lang. Oh, de garlic en de pepper liggen er nog op. Ah, fuck. Maar helemaal verbrand. Ja, bro. Nou, die kan je weggooien. Oh, echt jongen. Jasper is weg en we redden het meteen niet. Spiegel wordt duurder. Boeit me wel, kom er toch niet. Oké, we moeten nu weer naar huis, man. En dan moeten we slapen en dan moeten we weer opnieuw. Kijk, het is dus officieel de bedoeling om, als je op tab drukt en je gaat naar menu, moet je dus 5 ingrediënten
daar hebben staan. En dan gaan de mensen vragen, hey, ik wil nu dit ingrediënt. En dan moet je die maar snel gaan maken. Ja, ja. Slapen we weer met z'n tweeën in hetzelfde bed? Dacht het wel, hè? Gaan we. You have debts to pay? Wat? We hebben schulden om te betalen. Waar? Hoe bedoel je? Wat de... De lul. Ja, de lul. Ja, like, hè? Maar wat moeten we opruimen dan? Nee, schulden. Maar dat vuur staat ook nog aan. Maak het uit. Nee, dat maakt niet uit. Dat maakt niet uit. Oh ik ja. Maar... Wow, wie gaat er weg bij zijn restaurant en dingen? Warehouse? Ik snap het niet. Schulden? Bank. We hebben 4.500 geleend. Dus ik heb vergeten. Okay. Voor wat? Ja, weet ik niet. Had ik vorige keer gedaan voor de grap. Oké. Okay, pay all. Zie, we hebben nu alles afbetaald. Rechtsboven staat het geld. Je ziet het goed naar beneden gaan. Dus weet je wanneer ik live ga. We hebben nog 2600. Kan iemand even doneren? 2300. Top. Hebben jullie nog geld voor? Daily earnings, daily expense. Nou, dit gaat niet goed, hoor. Ja, dit gaat niet goed. We verdienen 1300 op een dag en er gaat 4,5 rug uit. Ja, ik heb 5000 voor de lening betaald, bro. Ik was vergeten ook een schuld had. Ongelooflijk, bro, echt. Ik was vergeten, man. Ik was vergeten, maar dat maakt niet uit, Oké, okay, we gaan nu de real deal doen, ja? Ja. Dit wordt echt moeilijk nu. We gaan namelijk nu... 3 gerechten tegelijk doen. Oh, deze meneer staat hier ineens. Wat is dit nou? Wat is een freak? Oh, nee. Ja, wat is vuur aan laat staan. Gaan we. Je moet leuk man, die skinny jeans. Mooie legging, gast. Mooie legging, sukkel. Kijk je legging. Boy, je hebt een legging aan. Nerd, legging. We hebben dat restaurant niet schoongehouden, man. Ja, dus we krijgen nu een boete daarvoor. Wat de... Wat kon er nog wel bij? Hoeveel is die boete dan? Bro, je hebt ook... Kijk nou eens even wat je hier hebt gedaan. Je hebt dat vlees hier nog in laten zitten, man. Je bent ook echt een goorlap. Dit is gewoon net jij thuis. Het is dat Joelle er bestaat. Oh, kut. Ja, tuurlijk. Gooi maar op het vuur hier. Oh, nee. Zet uit. Toch eraan. Oké, hebben we genoeg inkopen? We hebben 3 van die borsties. We hebben nog wat rib-eye. De rib-eye moet ik even snijden. Okay, ik ga hier wel koken dan. Komt goed. Staf. We hebben geen staf nodig nog, hè? Nee. Oh, we zijn bijna... Kunnen we staf inhuren, man? Ja, vet. Dat we gewoon personeel... Bro, we hebben geen geld voor personeel, bro. Hoe bedoel jij personeel? Ja, klopt. We hebben helemaal geen geld voor personeel. Klopt, oké. We moeten nu even checken. Hebben we alles in huis? Oké. We gaan simpel kebab maken. Green peppers, daar hebben we er 2 van. Ja? We hebben nog 1 garlic... Oké, dus dan moeten we 5 green peppers halen, 5 garlic. En we gaan chicken legs maken. En chicken legs... Ja, maar die chicken hebben we genoeg? Ja, volgens mij ook. Ja, en tomaat hebben we ook nodig. Tomaat? Ja. Voor wat? Dat zit niet eens bij het gerecht. Wat kijk je naar mij? Oh, je bent zo boos. Ja, bro. Tomaat hebben we wel, zit wel in het gerecht. Er zitten 2 tomaten in het gerecht. Bro, sinds wanneer? 1. Dat hebben we eerst helemaal niet geserveerd. In de chicken legs. Oh, de chicken legs. Ja. Oké, ik ga even... Wat is het? Oké, ik ga even naar de groente... Ik ga even naar de groentemarkt. 5 tomaat. Ja, zoiets. 5 green pepper. En 5 garlic. Oké, doe even kool erop. Wilt u daar een tasje bij? Nee, die doos gaat wel prima mee, hoor. Bedankt. Hey, fijne dag. Kool hebben we ook nodig. Ben ik weer. Ik heb kool nodig. Waar? Hoezo ben ik weer? Ja, ik liep er alweer uit. Wat is kool? Parsley? Bro, dat zit toch niet in de groep. Wat zit kool? Kool. Niet kool van bloemkool of kool. Niet die ja, kool. Ja, ik dacht... Ja, Bo, weet ik veel, bro. Houtskool bedoel ik. Ja, Bo, ga ik nu halen, Bo. Hier, vang. Kom maar aan. Weer dicht. Ja, maar ik snap zo open. Wat je bedoelt. Zo. Tegen goed. Hoeveel houtskool? Welke kool? 2 zakken? Ja, doe maar 2 zakken. Ja, dat is goed. Hey, 2 zakken, dankjewel. Bonnetje? Ik hoef het bonnetje niet. Ik hoef het bonnetje niet.
Oh, jee. Waar is nou mijn pakketje? Ik ben mijn pakketje verloren onderweg. We hebben een grotere koelkast nodig, bro. Waar is nou... Hè? Oh. Mijn pakketje ligt achter hem. En ik kan er niet bij... Boy. Of je gaat nu aan de kant of ik sla je tanden eruit. Kies maar. Ik kan er niet bij. Mijn pakketje ligt achter die toonbank, bro. Iedereen in de Sligo in elkaar slaan. Gebeurt hier. Niet. Kom even kijken. Ik kan er niet bij. Ik heb 2 zakken gekocht. En ik kan er niet bij! Ik word helemaal gek, man. Kom, wow, ik kan... Wow. Kijk dit. Die box ligt hier achter die stoel. En ik kan er niet bij. Wow, ik word helemaal gek. Ja, dat is kut. Wacht. Wow. Hoe krijg je dat voor elkaar? Wow. Kan je niet zo streven? Streven? Wat in de Counter-Strike hoor ik? Oh, wacht. Ja. Nee. Ja, als je vanaf deze bloempot gaat. Klim op de bloempot. Ja. Op de stoel. Kan dat? Wacht. Nee, deze bloempot. Hier, deze. Maar ik kan hier ook niet op staan. Oh, what the fuck? Ja. Man. Ja. Oh, maar hoe heb je dat gedaan? Trick jump. Ah, nu nog terug. Wacht, hier. Fuck. Ja, ik heb hem. Ja, ik kom nou niet meer... Oh, nee. Ik kom... Nu kom ik er niet meer uit. Oh, nee. Ik kom er niet. Wat is deze game? Ik kom er niet meer uit. Ik kom er gewoon echt niet meer uit. Ik heb claustrofobie. Druk op H voor help. Misschien werkt dat. Oh, mijn hele computer crasht. Oh, nee. Is er een knop? Is er een knop? Ik kom er niet uit. Ja, ben ik weer. Alsjeblieft. Je kan escape en dan kun je go back home kun je drukken. Yo, Mariah Carey, jullie is hier ook. Oké, hoeveel heb je gehaald dan? Genoeg, toch? 2 zakken. 2 zakken, oh ja. Yes. Maar had jij dat allemaal in de ding gedaan? Waar zijn die dozen dan? Maar die andere doos? Welke andere doos? Ja, met die groenten, bro. Oh. Ja, dat ligt er allemaal al in, gast. Rustig, man. Maar ik zie... Oh ja. Zo, die staat aan. Zullen we open of niet? Zullen we eerst een gerecht serveren? En misschien nog zo'n ding kopen? Dan kunnen we 2 gerechten tegelijk serveren. Wat vind je daarvan? Wat dacht je daarvan? Definieer ding. Ik zal het gewoon kopen en dan laat ik het je wel zien. Oh, dat wil ik niet doen. Ik ben echt blij dat jullie genieten, chat. Want ik had bijna mijn hele setup gemold net. Deze. Toch? Ja, deze. Kijk. Hier kan je er eentje bij doen. Hoppa. En nog 1. Zie? Dan kunnen we dus 3 maaltijden tegelijk serveren. Wat heb je nou gedaan? Nou, dat zeg ik net. Oh, what the fuck? Vet, man. Ja. Ik heb dit ook nog nooit gezien in een restaurant. Nee, dit is een lopend buffet, bro. Leuk ontspannend spelletje. Ik heb zin om mijn buurvrouw te mishandelen, bro. Beetje ontspannend. In-game, okay. Graag? Ja, in-game, natuurlijk. Dus 3 maaltijden tegelijk. Dus laten we 3 maaltijden doen dan. Dat kunnen wij wel aan. Dan doen we een... Simpel kebab maak ik wel. Ja, doen we deze 3. Dat is wel nice. Waar is die bol? Waar heb je die bol neer? Oh, ik ben die bol weer kwijt, bro. Ik heb die bol niet aangeraakt. Ik zweer het je. Hij ligt hier. Hoe ligt hij daar? Ik weet van niks, hoor. Ik ook niet. Okay. Wacht, schiet op. Wap, ripslice. Rap. Teelvet. Oké, ik maak die chicken ding wel, oké? Teelvet snijden. Pap. Chicken leg. Heb je ook chicken legs gehad dan? Want... Ik hoefde van jou geen chicken legs, die hadden we nog. Eentje. Oh, we moeten wel chicken legs hebben. Ik haal chicken legs. Ja, meneer, moet u nog even... Ze staan hier in de rij al, hè? Ja, ik ben bezig. Black pepper. 4 mensen staan al in de rij. Ik haal even chicken legs. Zo, 1 meneer ben ik weer. Ik was het even vergeten. Even kijken. Ja, deze moet ik hebben. 1, 2, 3, 4 stuks, denk ik. Oh, kut. Dank je. Even BTW de factuur eraf. Doe maar. Zo. Oh. Ik weet nooit welke knop ik moet drukken. Zo. We zijn nog niet open, hoor, trouwens. Nee, we zijn nog niet open. Het is allemaal leuk dat ze in de rij staan weer. Even kijken, dat is 1...
Dat is 2. Deze moeten op het vuur, die chicken legs. Tomato, ook op het vuur. Oh, wacht, ik gebruik dit vuur wel. Kan dat ook, denk ik? Ja, man. Ik heb meer op zo'n verkeerde skewer gedaan, bro. Nou, eens kijken. Slice. Ah, ik moet ze nog seasonen. Kut. Ah, kut. Die garlic is helemaal verjankt. Nee. Bro. Oh, kut. Dat is de verkeerde pepper. Salt. Ik heb echt een bord nodig. Maar. Welk bord? Pak maar gewoon één. Maakt echt niet uit. Waar is de chili pepper? Oh, hier. Dit is echt de goorste maaltijd die iemand ooit in zijn mond gaat stoppen. Maar whatever. Surf. Zo. We zijn open hoor, kom maar naar binnen. Hey! Nou, dit is ook helemaal verjankt. Oh, ja, doet het. Oké, top. Oké. Okay. Ik ben aan het grillen op mijn eigen koffie. Even koffie, mijn eigen ding. Oh, tomaat moet eraf. Dank je. Wat zie ik? Ja, ik kan toch niet langs jou, wel? What the fuck? Ik kan toch niet langs jou, wel? Oh nee, bro. Iedereen heeft tante honger. We zijn de lul. Oké, niet in paniek raken, Don. Te laat. Hier. Gaat helemaal fout, dit. Dit ziet er ook niet uit. Nee, hoe kan ik... Dit voelt meer alsof ik in mijn studententijd zit bij Groningen. En ik was nooit student. Wat ben ik aan het doen? Nooit gestudeerd, hè, jij? Nee, maar ik heb wel in zo'n studentending gewoond. We wachten wel allemaal op jouw kippenkut, hè? Ja, ik weet het. Ze willen mogen een half garen. Deze is de ene kant is nog helemaal blank. Doe nou niet, salmonella. Doe nou niet. Ja, daarom. Hé, die meneer die wil iets. Oh, ja, hij wil betalen met zijn mars. Hop. Oh, wat wil hij doen? Oh, hier betalen. Ja, dank je. Hier. Oké. Deze is klaar, denk ik. Moet ik nog iets maken? Nee. Prima. Tomato. Chicken legs. Overcooked. Nou ja, liever overcooked dan... Oh, die kebab is al gesurfd, bro. Hoe bedoel je? Ik kan hem niet nog een keer surfen. Wat, die, in die andere niet? Dan is daar... Oh, kut. Dat is helemaal geen chicken breast. Oh, nee. Oh. Oh, zij is chicken verdrietig. Oh, nee. Kut, chicken breast kunnen we niet weghalen. Moet ik de chicken breast maken? Ja, bro, want ik heb nu kebab gesurfd als chicken breast. Ja, ik haal het weg. Nu staat hier nog aan, ik verbrand bijna mijn fikken. Sorry. Maak jij nu chicken breast of moet ik het maken? Ik maak, nee, jij moet. Oh, ja. Wat een chaos, bro, met twee terechten tegelijk. Hallo, ja. Take a chicken breast. Hoe ziet een chicken breast een tiet eruit? Ja, oh, met die geld weet ik veel gewoon... je weet wel hoe een tiet eruit ziet, bro? Ja, nee. Man. Het is niet dat mijn chick double D heeft of zo. Nee, mijn ook niet. Ja, lekker hè, sletje? Timing ook dat. Die kip is rauw, bro! Stil! Oh mijn god. Het was gewoon goed. Bro, nee, mevrouw, sorry. Oh. Oké, die is aan het grillen. De koelkast moet dicht. Deze mag uit. Oké, die grilt en dan... Grill, red pepper, green pepper, potato. Red pepper. Green pepper. Ah, die mevrouw die loopt echt met diarree de bussen nou dadelijk. Zo rauw is die kip. Potato, flip dat ding. Nou, hier met je geld. Port. Jij ook, uit mijn zaak nu. Oh nee. Zo. En het afwassen. Chat, sorry dat ik niet heel veel interactie heb met de chat. Maar het is niet niks aan business runnen. Nee, dit is inderdaad moeilijk hoor. Het is pittig. Oké, het is klaar. Ja, dat vind ik dan maar. Oh, we hebben een nieuwe nodig. Hoppakee, moet je eens kijken joh. Dit wordt fantastisch. Dit wordt echt een hele goede maaltijd. Oh, kut. Bord. Kijk, moet je eens kijken. Let op. Bam. Dit is chicken breast. 2,9. Toppie. Alleen ze willen... Iets anders. 2,9 van de 5? Hoe is dat toppie, bro? Wat ben jij aan het doen? Je loopt heen en weer, bro. Haal die chicken legs. Bro, ik ben toch de afwas aan het fixen? Bak. Je liep helemaal niet de afwas te fixen. Wat ga je nu doen? Chicken legs. We hebben chicken legs nodig. Bro, die borden kunnen toch hier niet heen teleporteren, dwaas? Oké, nee, je hebt gelijk. Heel goed dat je dit doet. Heel fijn. En ik bedoel ook nog klantenservice. Lekker, hè, sletje? Oké, en nu? Wacht, ja.
Nou, maar dit is ook weer helemaal niet gaar. Ja, dat lijkt zo, honger. Dat lijkt zo. Laat zien. Oh, het is weg. Ik sta gewoon vanaf... Ze zit op een ding, hè? Nou, op een kleed. Weg. Ze zit op een kleed daar. Oh ja, die moet even opgeruimd worden. Wat is dat fucking bord? Ik had toch geen bord hier? Heb je mijn bord weer ga je naar huis? Nou, ga je toch naar huis, sukkel? Ga je toch naar huis? Nee, ik heb nog geen... Wat wil jij nog? Nou, jij hebt nog honger, hè, bolle? Nou, geef die bolle nog even wat eten hier. Hoe ziet dit eruit? Dit ziet er goed uit, hè? Kijken. Hier? Ja, dit is goed. Ja, dit is goed. Chicken leg. Is goed. Hier, hoppa. Prima. Zullen wij... Even wat schoonmaken, bro? Ja, misschien moeten wij deze dingen even aan de zijkant zetten. Hier zo. Lekker, hè? Doe maar lekker happy. Zo, zetten we het even zo neer. Bij de prullenbak. Lekker, man. De prullenbak hebben we nodig, trouwens. Zetten we even hier neer. Zo, een beetje de winkel veranderen. Klein beetje. Oké, warehouse. We kunnen ook hoe nieuwe dingen winkel? Kopen. Het is gewoon een restaurant, bro. Je hebt gelijk, sorry, restaurant. Jeetje, het is ook kwaad. Waarom hangt hier een fiets? Hoe bedoel je? Hier hangt een fiets. Oh, ik zie het, ja. Ja, maar... Wacht. Zo. Oh, die had Jasper toegekocht. Nee, die heb ik gekocht. Oh, die heb jij gekocht? Oh. Ja. Ik heb een idee, bro. Ik heb echt een briljant idee. Ja, ik doe het restaurant even dicht, hè? Ja, dat is goed. Maar hij is boos. Wat nou? Ben je nou boos, vriend? Nee, maar we kunnen er toch gewoon even over praten, hier, sukkel. Ja. Wat nou? Op tijd naar huis, hè? Wat nou, als wij... Ja, je wou nog een kebabje, nee? We zijn dicht. Waarom zit je hier? Bro, ik heb echt een briljant idee. Wat nou, als wij... We hebben een zwevende grill, bro. Ik weet niet wat in de fucking Hansklok ik zie. Wacht. Of hangt dat ding aan het dak? Dat ding hangt aan het dak. Wat een chic mechanisme, bro. Ik kan er gewoon onderdoor. Kijk nou. Ja, die moeten we ook even hebben. Zo. Jezus, bro. Wat ben je aan het doen, bro? Oh, let op. Dit wordt fantastisch. Randy doet 5 gifts. Nou, boeit me. Oké. Ik ga even de hele reutemeteut omtoveren. Zodat we vanuit het midden kunnen serveren. Mikkelaf. Dit wordt echt vet. Hoezo vanuit het midden? Dat is toch cool? Kijk. Turnen. Waarom werkt dit hele fucking systeem niet? Waarom werkt het niet zoals ik wil? Moet ik die flippen misschien? Flip. Hulp ik. Whatever. Ja, best. Dit is het, man. Dit is het, bro. Dit is het. Dit is zo'n kut idee, knol. Dit is hoe het. Hoe zie je dit? Oké, maar hoe zie je dit voor je dan? Dus mensen zitten hier te eten. En jij staat hier met je gore zweetbek. Sta je hier te grillen. Terwijl hier iemand zit te eten. Ben ik al klaar? Nee, dat, ja, ik hoop dat je alles weer. Oh ja. Kijk. Extra ruimte. Een soort van open keuken idee. Juist. Dit is toch sick? We hebben dan een open keuken. Ja, sick. Even de koelkast hebben we nodig. Kijk. Kunnen ze zien dat het vers is? Nou. Hier hebben we... En kijk eens, van buiten kunnen ze dan zien dat wij bezig zijn? Ik denk als je min 8 op beide ogen hebt, dat je nog kan zien dat wat wij serveren niet vers is, hoor. Jawel. Dat hebben we net allemaal gehaald. Dat is nieuw. Kijk hoe leuk. Niet op het een of het andere ook nog, maar die parsley, ja, die ligt er al sinds vorige week. Of nee, 2 weken geleden is die laatste stream. Je doet hier nog eentje. Hij blijft het ook negeren, hè? Dat is typisch knol. Gewoon je problemen niet onder ogen willen zien. Gewoon leuk doorviben. Kijk, dit is fantastisch. Moet je eens kijken, joh. Hé, hoe vet is dit? Oh ja, want dan kun je vanaf hier, dan jank je dat bord er gewoon af en dan kun je hem hier gelijk afwassen. Spuug je degene nog in zijn gezicht? Ja, dat afwassen hier is niet zo heel handig, denk ik. Je hebt gelijk. Maar goed, dat maakt even niet uit. Het gaat meer omdat er gewoon nu ruimte is. En het ziet er leuk uit, toch? Ik bedoel, er is alleen maar minder ruimte gekomen, bro. Nee, alleen maar meer. Sorry? In de keuken hier, zo kunnen wij heel veel doen nu. Ook deze moet alleen even geflipt worden.
Ja, dit ziet er gewoon goed uit. Oprecht? Ja. Ik vind het wel vet. Knol, gewoon eerlijke vragen. Ja. Ben jij ooit in een kebabzaak geweest waarbij ze dit hadden? Ooit in jouw leven? Bro. Niet liegen. Jij gaat nu realistisch proberen te praten terwijl je daar op tafel staat in je onderbroek en je hempie. Heb jij ooit een chef gezien in zijn pyjama? Ja. Oké, okay, wat was jouw vraag? Eén met de natuur, bro. Wat was jouw vraag? Heb je ooit een kebabzaak gezien waarbij ze zo'n soort van open keuken idee hebben? Nee. Ik dus ook niet. Wij zijn innovatief. Oh ja. Ja, de lul. Dat is nee, onderbroek je maar even uit. Dat is het hele ding. Ja. Ja. Ik bedoel, ik heb ook nog iemand... Ja, ik wil zeggen, ik heb nog nooit iemand de klanten horen uitschelden, maar dat heb ik wel eens gehoord in de kwapzaak. Daily earnings? Daily expense? Heb jij een ziekte of niet? Waarom elke keer als wij een beetje money beginnen te maken, moet jij spenden, bro? Wat is dat toch? We hebben $56 verdiend. Ja, goed. Nou. We hebben gedeeld door 2, min belasting. We hebben dus voor €11 de hele dag staan zweten in die onderbroek van ons. Dat is mijn normale streamavond. Ik weet niet hoe het bij jou zit, maar dat is voor mij een normale stream. €11 de hele avond, dat is voor mij normaal, bro. Goed. Zijn we. Ik zal geen uitlatingen doen over die community van mij. Maar als ik 1 carnaval alert heb, dan loopt het toch weer uit de hand. Waar zijn de borden trouwens gebleven? Want ik zie 6 van de 10 borden. Heb jij borden doen verdwijnen? Nee, die liggen allemaal hier. Die staan hier. Tering Goor ook. Dat heeft de hele... Nou, dit krijg je met geen dref meer schoon, hè? Oké, nou prima. Misschien was 3 te veel. Denk je niet? Misschien moeten we gewoon 1 doen en dan kunnen we 3 verschillende serveren. Dat is wel een goeie, denk ik. Laten we dat doen. Wat zeg je nou weer allemaal? Ja, laten we dat doen. Oké. Okay. Goed. Ik heb nog nooit kebab gemaakt. Ik wil even een kebabje maken. Hebben wij... Oké. Okay. Slice. Godverdamme. Je weer de tyfuszooi in die bilbol gelaten, man. Oh, dat is niet zo lekker. Godverdamme. En daar moeten we nu weer de klanten in serveren met een nieuw stuk vlees. Nee, dat gaat makkelijk. Hier gaan we al. Godverdamme. Er is geen doekje doorheen gegaan, hè? Gadverde. Maar we snijden ook kip, vlees en groente op dezelfde snijplank, bro. Ja, dat kan niet goed zijn. Goed punt. Oké, okay, zout, black pepper, oké. Okay. Nou, doe jij maar. Oh, black pepper. 3. Hey, waarom hebben wij die kebabdraaier inderdaad? Jij was daar tering enthousiast over. Eindstand, we gebruiken dat ding niet. Nee. En dan mij weer paaien. Ja, kom, we doen volgende week nog een streampie. Dan gebruiken we dat ding. Oké? Okay? Ik dacht dat we hem nu zouden gebruiken. Randy, dankjewel, broer. Als Rob Geus, die met die scheve Tia-bag van hem, als die hier naar binnen wandelt, bro, die slaat de hele boel kort en klein, bro. Ik schaam me dood. Maar waar zijn de skewers? Ja, ik heb er eentje per ongeluk weggegooid. Hoe dan? Omdat ik dat vlees eraf wou schrapen. Toen gooide ik hem weg. En toen kreeg ik hem er niet meer uit. Je hebt dat hele ding heb je gewoon met alles... Dat is zo'n ijzeren ding. Ja, die heb ik per ongeluk weggejankt. En maar die andere 3? Ja, dat weet ik niet. Die hebben mensen gewoon mee naar huis genomen, bro. Ja, ik denk het ook. Kutzooi, moeten we die ook weer kopen? Ja. Ik ga die wel kopen, anders kom ik weer achter het bureau vast. Hè? Stepmom, I'm stuck. Ik zat echt vast, bro. Ja. Godver. Zo, ik heb hem gehaald. Jongen. Weet je wat ik wel jammer vond altijd aan smaakpolitie? Dat Rob Geus nooit daadwerkelijk met iemand op de vuist is gegaan. Dat had ik echt graag willen zien, zeg maar. Echt, hè? Dat hij gewoon echt all-out begint te matten gewoon met zo'n restauranteigenaar. Oké, als we dat zo we doen... moeten dit hok toch ook benutten of zo? Misschien even iets van een darkroom of zo? Tering Nike. Huh. Boxing influencers. We kunnen gewoon helemaal niks met dat ding, man. Nee. Jij had toch geleveld op stream, zei je? Ja, heb ik ook gedaan. Daarom heb ik dat ding nu. Moet je GWC hebben? Nou, Nadine, mensen die hier eten, die worden zo ziek. Die gaan gewoon gelijk naar de eerste hulp, hoor. Die hebben geen WC nodig.
Ik heb mij even bunny hoppen rond het restaurant, ja. Weer min 100 stopnaast met eieren. Bro, ik heb gewoon een gezin om te voeden, bro. Iemand zegt, die klanten kotsen wel in de wasbak. Ja, ineens staat hij heeft een waiter ingehuurd. Nee, hij gaat er gelijk naar buiten. Hij is gelijk zat. Arnold! Bro. Hij heet Arnold. Hey, Arnold! Kijk dan, hij loopt gewoon de muur in, bro. Wat in de Harry Potter station 7,5 zie ik? Nou, daar klopt geen reet van. Zag je dit? Kijk dan! Hij staat gewoon in het bureau. Hallo? Nou, dit gaat niet goed, hoor. Nee, ik weet niet wat hij aan het doen is. Hij is een afwasser. Oké, maar hij staat... Oké. Voelt hij zich wel goed? We hebben er nog één. Hij heeft 2 man ingehuurd. We hebben geen geld, bro. Stop. We hebben geen geld. Oh. Wacht even, dat is Arnold die dat bord heeft gevonden die we kwijt waren. Thanks, Arnold. Waarom hebben wij 2 man personeel, bro? 2 man. Nou, kijk sorry. Dan, die chick staat gewoon naar buiten. Die chick staat gewoon naar buiten te kijken. Die heeft geen idee wat ze ermee aan moet. En ik ga heel raar doen op de werkvloer, want... Gachi tik! Ja! Kijk dit! Wat voor personeel huur jij in, gast? Ja, man. Ja, ze is wel leeg van binnen. Ja, dat maakt niet uit. Het is wel echt heel leeg van binnen. Tering. Goed. Blijf jij met je poot van Nathalie af? Ik ga even een... ik ga even de maaltijd maken. Nathalie heet ze trouwens. Wacht even. Zo, deze erin. Zo, die erop. Hoppakee. Oké, en dan. Grill garlic en green pepper. Green pepper. Garlic. Ligt hier. Garlic. Zo. Oh, ik moet eigenlijk deze plate even aan deze kant hebben. Oh, kut. Het hele bureau. Kut. Deze moet ik even hier hebben, dat is beter. Oh. Bord moeten we hebben dan. Zo. Gewoon die even snijden. Hoeft niet per se, maar dat doen we gewoon omdat we het mooi vinden. Je kan hem zometeen opengooien hoor. Misschien kan je hem nu al opengooien eigenlijk. Ik ga echt gecanceld worden, bro. Ik heb net... You must serve a dish to open. Oh ja. Oh kut, ik heb alleen niet... Oh kijk niet, dan, waar betalen we deze 2 nietsnutten voor? Ga eens wat doen! Oké, ik gooi hem open. 3,8, ja. Bro. Ik ben zo goed. Ik ben zo'n goede kok. Hey, heb je Nathalie ook verteld dat je kok bent? Ik heb wel verteld dat ik een kok heb. Goed. Loopt er lekker binnen, meneer. We hebben trouwens ook nieuw personeel. Ja, wil je de bord pakken? De bord mag je neerleggen. De bord mag serveren. Bro, hoe bro? Je hebt al... Wat? We hebben al een simpel kebab en je maakt nog een simpel kebab. Kan dat niet? Nee. Verdomme, kan je maar 1 maken? Ja, nou ja, weet ik veel. Hier, nog 1. Oh. Ver maar op. Kom maar. Ik had 2 kebabs bij hem neergezet, toch niet? Kijk, ik kan dat niet neerzetten, bro. Fuck. Nee, ik zie bro, het. Ik heb net op T-Pain met Low heb ik gewoon 1,5 uur onze waiter haar ass zitten bekijken. Als ik niet gecanceld word, het godswonde. Oh. Nou, je kan dit dadelijk nog serveren, toch? Flik je het even in de magnetron, kijk maar wat je doet. Ja joh, loop jij ook door de tafel heen, joh. Kan jij het schelen? Doe je thuis ook zeker, lamlul. Bro, voor wat heb je dit personeel in goed? Ze doen geen kut, bro. Oh. Ik zie ik het doe inderdaad. Net mijn deur dicht, trek de deurklink eruit. Oké, kwaad. Je kijkt zeker naar Don Kakelijn, of niet? Ze doen... Oh, het staat op rood. Oh, wacht even. Ik doe dat wel even hier. Zo, wel, anders kunnen ze hier afwassen. Dit is een goeie. Wat vind je hiervan? Kijk, nu gaat Nathalie gaat nu haar eigen kamer in. Oh ja. Denk ik, of niet? Nathalie, lopen. Je doet weer niks. Nee, ze is te vrij. Loop nou.
De maaltijd is op. Leg even een nieuwe maaltijd erin. Ja, heat, boeien. Eet maar gewoon. Maar doen hun helemaal niks verder. Oké, okay, Nat... Sorry, maar chat, ik ben down bad. Bro. Je hebt Nathalie, ik heb Nathalie doen verdwijnen. Ik heb haar ontslagen, want jij kan er niet mee omgaan. Bro, ik was gewoon aan het motorboten, bro. Arnold! Doe even dicht uit. Ja, de lul. Gewoon die waiter opsluiten in die room. Ja, de lul. Helaas, kan niet. Oké, komt het bordje dichtbij uit? Komt het bordje kant op? Hey. Ja, de lul. Oké, okay, ja, jongens. Milo zit Oké. Okay. Je bord. Oké. Okay. Er ligt gewoon een bord op de grond, oké. Okay. Ja, dat bord. Ja, maar wat is dit voor afwas? Ik heb vroeger heel even in een restaurant gewerkt, hè. Imagine dat je dan klaar bent met afwas en dat je die borden gewoon de keuken injankt. Gewoon van hier. Ik snap het al wat we moeten doen. Ik moet ze aanvinken. Ik heb nu aangevinkt dat ze alles doen. Hoe erg is dit een Discord mod chat? Kijk dit. Marco D. Praat met me. Ja, dit is inderdaad wel een Discord mod, ja. Waarom doet hij niet afwassen? Arnold? Ja, hij legt het erin. En nu was je af met je handen. Hij doet het! Arnold wast af! Ja, we zijn closed. Ik kan niet meer hebben. Kijk dan, wat doet hij nou? Oh ja. Ik kan niet meer hebben dan dit. Want we hebben geen skewer meer. Ik moet een skewer hebben. Die skewer eten ze ook op, man. Ja, ze eten die skewer op? Ja, ik heb geen skewers meer. Ze eten de skewers op. Bro, ik krijg het niet schoon, bro. Oh, jawel. Fuck. Nee, niet. Ze eten het gewoon op. Bro, kijk dit. Ik krijg het niet schoon. Nou, ik word getrold. Ik krijg het niet schoon. Wacht, ik probeer het. Wat? Hè? Huh? Dit is heel raar. Oh, misschien omdat... Misschien omdat Arnold dat moet doen. Nee, het was gewoon... Zo, nice. Dan komt denk ik omdat hij het ding er tegenaan. We zijn dicht. Hey, lekker gewerkt, Arnold, vandaag. Goeie. Wel blij dat we die chick ontslagen hebben, bro. Ik kon echt niet focussen, bro. Nee, al goed. Oh, hij gaat nog even afwassen. Goed, man. Arnold, ga maar. Uh-oh. Ik heb hem opgesloten, gast. Kom, we gaan naar huis. Guess who's back? Ontsla er nou maar weer. Ja, ik heb er alweer ontslagen. Dit is belachelijk, ongelooflijk wat hier gebeurt. Bro, dat vuur staat nog aan je rit met het noodvaart naar huis. Ja, ik heb echt geen zin meer. Dat licht staat nog aan. Ja, bro, alles stond nog aan, bro. Oh mijn god. Oké. Okay. Bro, Arnold was nog binnen. Hoe kan je slapen? Nee, vind je het gek omdat alles nog aan staat, lamlul? Oh. Okay. Kijk dan, hier, het licht staat nog aan. Arnold is nog binnen, die weet niet waar hij het zoeken moet. Ja, Arnold, je mag naar huis, hoop ik. Hey, ja, man. Oh, hier dat vlees ook nog. Oh, ik zie niks meer. Oh, Arnold. Oké, maar... Waarom... Oh, wat een kutstream ook weer dit, bro. Dat gaat helemaal nergens over. Wat moet ik nog doen? Ja, maar even kijken of alles schoon is. Ja, ik heb Arnold de taak gegeven dat hij alles schoon moet maken. Nou, heeft hij dat gedaan of niet? Ja, volgens mij wel. Bekijk het schaaltje, oh ja. Wacht. Nou, er zit niks meer in. Huh. Arnold, wat de fuck sta je te doen, bro? Heeft je vriendin het uitgemaakt of zo? Hij heeft een bord voor zijn kop. Wat is dit, joh? Hilarisch. Yo! Wat? €250. Wat heb je gekocht? Kijk wat ik voor je heb! Oh mijn god. Ik heb ontdekt dat ze een bar hebben. Kijk! Heb ik voor jou meegenomen. Je hebt echt voor €250 een biertje gekocht? Ja! Jij drinkt hem op! Mijn bier! Nee, dat is mijn bier! Nee, ik ben dat hele ding aan het atten. Nee! Zo, ik ben hoeren dronken. Oh nee. Nou, dan wil ik ook een biertje. Nee. Ik wil ook een biertje. Ik ga ook mijn bier halen. Ik ben hoeren dronken.
Oh nee. Ik wil ook bier. Ik ben hoeren dronken. Ja. Laat me leeg niet. Wat kijk jij te lang op mij, vriend? Ik neem... Oh, kut. Hij liep vast. Ik heb... Hij heeft... Hij liep vast. $500 aan bier is gehaald. Hij liep vast. Hij liep vast. Oh mijn god, bro. Dat was al het budget. Dat hij had al vast. Het budget opgesopen, man. Fuck. Die game liep vast, bro. Oh, dat ligt er. Ik waardeer je 10 euro, bro. Maar zo. We hebben geen messen. Ik ben het ook gebroken. We vinden het in het restaurant. Neem er gewoon nog één, hoor. Ja, bedankt. Het is voor dit suffie, vriend. Nou, je moet niet tegen toe tegen mij. Bro! Kom naar de pub. Kom, ga suipen, gast. Kom naar de pub. Ik heb al 2 bier op. Ik ben helemaal wazig nu. Mijn hele beeld is... Penitering chat, gast. Het is carnaval. We gaan suipen. Waar ben je? Ja. Oh, ja hoor. Kom. Nog een biertje? Pak maar. Heerlijk. Mag ook whisky? Wat wil je? Hoppa, lekker man. Ik neem ons champagne bro. Erbij. Hey, proost hè. Cheers. Proost. Suipen! Dan gaan we! Bij hoeren dronken! Hoppa, op de zaak. Dit verdienen we, man. Dit verdienen we. Hoppakee. Wil je potje pokeren? Dronken. Wil je potje pokeren? Hè? Wil je pokeren? Potje pokeren? Ja, kom, ga even pokeren. Hoppa, kom. Blackjack is dit, lul. Oh, is Blackjack ook goed. Hoeveel willen we inzetten? Hè? 100. Oh jee. Ik zie de kaart. Ik heb een 4. Ik heb een 8. Ik heb 13, gast. Ja, ik zou... Tegen een 2. Hitte. Ik hit. Okay. 19! Dit is het! Goed, ik heb 18! Stee! 8! 16! Bust! Nee! Ik heb 100! 200! Oké, kom, we moeten nog een keer, bro. Boeit! Inderdaad, 100! Restaurant budget play. Kom. 100. Zet in. Ja, gedaan. Nice, man. 16. Kut. Oh, dit is 8. Echt... Ja, dit is goed. Hit. Jij moet hitten. Zal ik hitten of niet? Nee, jij moet niet hitten. Fuck, nee. 18. Hè? Ik weet het niet. 13, bust. Yes! Money! Let's go! Goed! Oké. Ik heb een idee. Wat we met dit geld kunnen doen om te vieren. Je hebt 1345 ingezet! Ja, maar ik ga, bro, dit komt goed. Dat is alles goed. Dit komt goed. Je zit in die blackjack tafel nog. Ik heb nog nooit iemand zo invested gezien. Fuck. Oh, shit. Oh, nee. 16, 14, bust. Bro, je hebt ons geld weggehaald. Oh nee, en nu? Ik heb nog. Ik doe 672. Ik kan het terugverdienen voor je. Oké. Okay. Ik kan het terugverdienen. Ik doe het. Ja, als geld. Ja, 10. 18. 20. Oké. Stay. 15. Yes! Let's go! Yes! Let's go, nog één keer. Oké, nu? Nog één keer. Ja, nog één keer. Max? Eén keer max? Ja, maar ik kan maar 0,5. Wat is dit nu voor raars? Even uit. Ja, één keer max. All in. Okay. All in. Krijg de 5, goed. 9, goed. 10, goed. Ja. 16, nee. Oh, kut. 20. Oh, dat is goed. Oké, okay, jij moet ook steken, denk ik, man. Ja, jij moet ook steken. Ja. 15, bust. Ja! Ja, let's go! Ja! Ja! Die tenentje! Yes! Oké, we moeten weg, bro. We hebben 5 ruggen. We moeten weg. Ons geld verdubbeld. We kunnen even darten. Wil je een potje darten? Oh ja, kom, we gaan darten. Not your turn. Huh? Hoe bedoel je dat? Ga weg! Wat is er? Wow. Hoe sta jij dichtbij ook, bro? Wat sta je fucking dichtbij? Ja, hè, dat. Wat doe je? Dit is mijn score ineens. Oh, hoe bedoel je? Ik sta op 258, nu ben jij. Nee, er staat Milan 258. Nee, er staat Kaak 258. Op mij staat Milan. Zo, dat is buggy, bro. Mag reset. Gooi jij maar eens in. Hoe haal ik alles in mijn zak dan? Oké, gaat-ie.
Kut. Dat was mis. Oké. Okay. Dat is 1. Ja. Werkt dit? Er staat nog steeds 301, 301. Er staat not your turn. Hè? Huh? Ik snap het niet. Werkt het hele spel niet of zo? Zo. Oké, okay, ja? Hoe heb je het nu, wat heb je nu gedaan? Hop. Ja. Hop. Oké. Okay. Hop. Op de grond. 261, jij bent. Oké. Okay. En hoe doe ik dat dan nu? Tro, linksonder op tro klikken. Oké, okay, oh ja, tro. Ja, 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 ik heb hem. Oké, okay, hop. 0. Hop. En waar is de andere? Heb ik maar twee pijlen of zo? Nee, die ligt hier bij de bar. Oh, hier. Hé, hey, what the fuck? Hop. Ben jij nu? Jij bent, sorry? Jij bent. Ah ja, tro. Nice, die was mis. Jij bent. Oké, okay, throw. Oh. Oeh, 40. Oeh. Ik ben ook live op TikTok en krijg daar de warning. Dit is waarschijnlijk niet voor een jonger publiek. We hebben een tag toegevoegd. Goh, ik zit te gokken en te zuipen hier ook. Oh ja, over het zuipen gesproken. Moet je nog iets? Moet je, Ja, doe maar nog een biertje. Doe maar een biertje. Biertje? 250, maar we hebben misschien goedkopere biertjes, bro. Oh, wij hebben lijp geld gewonnen, hè. Hier, ik leg hem op tafel voor je. Niet dan, jij bent. Zo, ja, mijn score klopt niet, maar het boeit niet. Yo, Steam, dankjewel, broeder. Min 20, hè? Goed. Oké. Okay. 96. Okay. Ja, oké. Okay. Ik zie jouw naam staan, maar ik ben 96. Oké. Okay. Ik neem ook nog even iets, hoor. Ik neem even een... wat vind ik lekker? 126, hè? Neem even een pilsner. Had je nou voor mijn biertje? Ja, ja, die heb ik hier neergezet op tafel. Tering. Real life drinken helemaal niet allebei. Wat moet ik eigenlijk gooien, trouwens? Want ik gooi wel 20... 40. Ik heb 56. Dubbel niks. Doe even 13. Ik hoor je heel even niet, man. Ik ben echt dit biertje helemaal in mijn strot aan het duwen. Oké, ik ben er. Ik heb 43. Ik zie je, man. Ik ben helemaal dronken. Je moet eens dronken proberen te darten, bro. Cheers. Ik gooi alles heen. Je moet... Wacht, ik ben nu aan het zuipen. Oh mijn god, ik word helemaal draaierig. Ja? Oké, okay, throw. 43, wat moet ik dan gooien? 13. Ja, 13. Nu heb ik... Hoeveel heb ik nu? 30. Dubbel 15. Oké. Okay. Fuck. Nog één kans. Fuck! Ja, mag. 30, is dat 30? Ja, ik heb dubbel 15. Jij hebt nog 119. Zo, denk ik, want ik word heel 80. Wazig. 39. 19 zit ik. Oké. Okay. 30, jij moet dubbel 15. Ja, gaan we. Boom. Shit. Boom. Ja! Ja! Nee, hij heeft... Kaakwins! Ja! Ik heb gewonnen! Ja! Ik heb gewonnen, man. Hé, hey, dat misschien nog één keertje dan. Nee, grapje. We hebben nu 4K, maar wacht. Ik zal nog even een alert, daarna wil ik nog even wat zeggen, ja? Ja. Daarna wil ik nog even wat zeggen. Skyflame. Als deze alert afgelopen is, wil ik nog even één ding zeggen. Skyflame, dankjewel voor het lid worden, man. Thanks, bro. Dankjewel ook voor die euro en superchat. Wordt gewaardeerd, bro. Kijk. Ja. Kan ik zijn biertje niet jatten? Nee, je kan zijn biertjes niet pakken. Dat had ik ook al geprobeerd. Kijk, we hebben nu 4800. Ja. Stel, we doen alle twee 1500 nog. Dit is hoe gokverslaving start.
We moeten er ook niet om lachen, bro. Want het is echt heel erg. Gokverslaving. Wow, chat. Zeg nee tegen gokken, bro. Gok is fucking duivels. Je raakt altijd je geld kwijt. Maar we, bro. Maar stel. Je weet het niet. Oké, want ik wilde al gaan 2 keer. En jij zegt, nou wacht. Nog 1 keer. Maar je weet toch altijd die guy, dat je een keer naar Holland Casino gaat, dat je altijd die vriend hebt. Ja, maar stel, hè? Ja. Van die. Ja, maar stel, je weet maar nooit. Van die. Ja, cool. Oh, man. Kom, we gaan. Nee, we doen het niet nog een keer. Oké. Nee, oké. Okay. Oh, we kunnen even voor nul spelen en dan kijken hoe die valt. Voor nul spelen en dan kijken hoe die valt. Nee, ik heb een goed idee. Okay. Ik heb oprecht een goed idee. Oké, ik ben namelijk totaal niet gokverslaving gevoelend. Totaal niet. Dus ik voel hem nou helemaal niet. Maar goed. Wat je kan doen. We hebben nu 4877. Je mag van mij 77... Nee, maar daar komen we op. 130. 77 mag je inzetten. Oké. Want dan hebben we een mooi rond getal als je verliest, want je gaat toch verliezen. 77, zei je? Ja. Oké. Niet 770. Oh, kut. Zij hebben 10. Oh, ik heb 13. Oh, nee. Niet 770. 20. Oké. Oh, nee. Oké, wacht. 17? Ja? Gewonnen. Oh, mijn god. Je wint ook nog. Fucking kut dat je ook nog wint. Maar dan wil je nog een keer. Oké, ik speel even voor 0. Even kijken hoe die hit. Oh, 19, bro. 2. Ah, 20. Deze had ik verloren, maar ik speelde voor 0. Bro, 5 minuten geleden waren we nog kebab aan het draaien, man. En nu zijn we vol ons geld aan het gooien. Nu zijn we aan het bieren, darten. En nog een dartpijltje hier. Oh. Kunnen we zo'n dartpijltje niet meenemen? Kan ik hem in zijn oog gooien? Ja, dat kan. Dat dartpijltje ligt nu achter die bar, hou. En ik weet niet hoe ik daar kom. Nee. Dan loop ik niet onderdoor. Goed, blijkbaar zijn er dus nog meer winkels. Ik wist dit helemaal niet. Is er nog iets? Of niet? Waren dit alle winkels die er waren? Ah. Oh, er is nog een ATM. Ja, we kunnen hier niet nog ergens naar binnen? Oh, huh? Oh, huh? Ja, jij ging. Ja, ik teleport als jij naar binnen gaat. Nee, maar dit is gewoon een random deur, bro. Dit is toch helemaal niet onze osso? Of wel? Oh, ja, dit is onze osso. Ja, dat is wel waar we slapen. Oh, ik ben zo dronken. Ik weet niet eens meer. Die groenteboer is wel tot laat open, hoor. Ja, 24/7 ook. Klopt. Oh, het is 10:10 en ze staan ook alleen maar. Ik heb ze nog nooit zien zitten. Wat is dit? We kunnen dit pand kopen uiteindelijk, hè? Dit kun je uiteindelijk kopen. Dus 50 ruggen kost dit. De deur kan wel open. Kijk, we hebben nu 5600, ja? Ja. En het is 50k. Ja? Dat zijn 3 handen, bro. Oké, we gaan al het geld inzetten voor dit ding. Ja? Stel, hè? Oké, is goed, let's go. Stel, je bent 1 keer heb je 10k. Stel, je bent, en dan nog een keer 20, dan 40 en dan 80. Snap je? Ja, ik voel je. Nou, laten we het doen dan. Oké, cool. Ja, okay. Je klinkt ineens zoveel logischer dan net. Ja. Toen we nog in die bar stonden. Wow, ik heb het helemaal bedacht, bro. Dit moet wel. Yo, zijn we weer. Maar dan zijn we weer, mevrouw. Doe jij gewoon 2800, doe ik ook 2800. Gaan we. Ja, zij hebben 5, dat is goed. Ik heb ook een 5. Jij hebt 15, ik heb 11, ik heb 11. Ik moet hitten. Oh, ik heb 19. Ik heb ook 19. Oké, Stee. Kom op. Oh. 21. Oh, nee. Huh? 21. Dat is alles kwijt. Kut. Ja. Kut. En nu? Ja. Doe een lening bij de bank. Doe een lening. Doe een lening bij de bank. Je hebt gelijk. Let's go. High five. Lening. Let's go. Oké, wacht. Zet in. Ja, maar ik kan niet inzetten. Oké, maar. Oh nee. Oh nee. Oh, ik heb nee. 7, dus ja, dus zij hebben 10. Je moet hitten. 17. Oh, als zij nu. Kut, sorry. Als zij nu een 10 trekt, zijn we de lul. Ja, ik stay. 15 goed? Oh, kut. Oh, fuck. En nu, jij. Oké. Ik had maar 1250. Oh, dan moet ik die andere 12. Jij moet die andere 52. Oh, dat kan nog niet. Kut. Ik hit gewoon, boord. 21.
Gewonnen. Oké, ik kom weer bij. Ja, nu kun jij ook de helft doen, toch? Ja, 18,50, kom. Oké. Okay. Oh, nee. Oké, jij hebt 9, dat is goed. Ik heb 13, dat is kut. 13, ja. Jij moet hitten. 14. Ik hit ook. Kutzooi. 22, kut. Ik ga ook hitten. 16. 16. Ja, ik Oké, ik zou steken. Moet wel. 11. Oh, elf. Nee, ze gaat 21. Oh, ja. Doe nog een lening. Doe nog een lening. Ik weet niet of dat kan. Oh, nee. Doe nog een lening. Leen nog een keer 5k bij de bank. Kan niet, man. Kan niet. Oh, nee. We staan nu 5k in debt. Ja. Ik heb een idee. Kom. Okay. Ik heb een idee. Zo, je... Ja. Okay, kom, we verkopen ons hele inboedel. Juist. Kom. We verkopen die hele inboedel en dan gokken we. Kom. Kom, we verkopen de zaak. Ontsla die fucking guy. Hoe verkoop je shit? Ja, verkoop alles. Dit is wel de laatste stream op dit spel, chat. Moet wel. We hebben niks meer. Hoe verkoop je alles? Wat? F. Oh, kut, die hele koelkast weg. Een zesrige kop. Oh, nee. Ik neem deze mee. Oké, neem die bol gewoon mee in je hand. Ja. Nee, kom. Dat is onze geluksbol. Ja, bro, de geluksbol, kom. 3,5 pp, bro. We hebben dit zo terug, kom. Ja, we hebben dit zo terug. Geen probleem. Wat zit ik hier op tafel neer? 3,5. Dit is onze herinnering. Dit is wat zij denkt er een 10! Bro, ik kon er niet zitten. Je moet niet meteen ingooien. Oké, wacht. 12, ik moet hitten. 13, ik moet hitten. Ik zie niet hoeveel ik heb, bro. Haal die bol weg. Wat heb je? Wat denk je dat je hebt? Weet ik niet. Nou, ik gok 19. Gewoon op. Zo! Je hebt verloren. Nee, ik heb gewonnen. Oh, er stond kijk, je loose. We hebben 10 ruggen. Betalen we nu die lening af, of niet? Welke lening? Oh, nee. 7 aas. Oh, nee. Oh, ik heb 20. 17. Maar zij trekt sowieso 21, bro. Jij moet ook steken. Ja. 19. Oké. We hebben weer 10 ruggen. Jij hebt verloren, ik heb gewonnen. Ja, nog een keer? Ja. Ik kan het niet doen, man. Ik kon niet klikken. Jij bent alleen. Ik heb 10, zij heeft ook 10. Wacht. Zij heeft 17, ik heb gewonnen. Je zet die bol op haar. Dan kunnen we niet zien wat ze heeft. Je gaat elke keer weer spelen. Ik snap het niet. Nee, maar ik... Oké. Maar ik speel voor 0 nu. Oh. You lose. Ja, nu zit ik. Oké, zit je? Ja, ik zit. Kom. 7,5 rug pp. 8, bro. 8. 8. Wat heeft zij, bro? Ik weet niet wat zij heeft. Een aas. 15. Kut. En nu? Nog een keer hitten. 25. Kut. Hit. 16. Met steden. Ja, moet wel. Bro, we hebben 1. En een mixing bowl. Heb jij nog een idee of niet? Ik zal te vieren. Don't face the consequences. Zodra leven moeilijk wordt, Alt-4. Alt-4. Bro, Pimbo heeft een geldlening gekost geldlogo in mijn fucking scherm gezet. Bro, hoe doe jij dat? Tyfuszooi. Echt? Ja. Nou, ik heb wel genoten. Ik denk niet dat we dit spel nog een keer gaan doen. Chat. Let op, geldlenen kost geld. Tering groot in beeld. Gok nooit, chat. Gok nooit. Gokken is niet goed, maar je ziet het. Dit is weer het prime example. Nooit gokken, bro. Nooit gokken. Oh, we zijn failliet, gast. Dure omstandigheden is failliet. Ja, dat was het, man. Toen jij die blackjack tafel ontdekte, toen was het downhill. Toen was het klaar. En ik hield mezelf erin. Ja, ik ben echt niet gokverslaafd, bro. Dus je mag 77 doen. En toen won je. En toen dacht ik, ja, bro. Oké, nu wil ik ook. Ik deed ook 770 in plaats van 77, bro. Oh, we hadden nog een wasbak om te verkopen, inderdaad. Oh, kut. Nou goed. Ook gewoon het eerste waar je aan denkt nadat het geld op wordt. Ja, leen 5 ruggen bij de bank. Gewoon dat het eerste is wat je zegt. Wat jij zegt. Oh, man. Bro, dit voelt wel een beetje als een Ctrl-Alt-Delete alle taken beëindigen.
Ja, nou, dit was wel leuk. Ik heb wel genoten. Knol, het was me weer een waar genoegen. We moeten volgende week maar even kijken wat we volgende week gaan spelen. Inderdaad, man. Voor degene die denkt, Kaakje Peppers 2 uur live. Nee, ik was daarvoor ook al 3,5 uur live. We zijn al bijna 6 uur live. Ja, voor de mensen die denken, Mila, je bent pas 1,5 uur live. Dat klopt. En dan ga ik alsnog stoppen. Knol was gezellig, neef. Ja, bro, was rustig. Okay. Rustig aan. Yo, yo, yo. Rustig aan, Frit. Later. Oh, dat was top. Dames en heren. Het was onwijs gezellig. Oh, wat kort. Ja, donderdag is altijd met Kaak. En daarna dan ben ik er wel klaar mee. Als in, ga ik alleen weer wat doen. Nee, man. Goed. Dinsdag ben ik er weer. 19:30. Nieuwe livestream. Dinsdag 19:30. Hier, youtube.nl/MilanKnol. Ik zie je dan. Groetjes thuis. En ik hou van jullie op virtueel niveau. Wie was nou de special guest? Morog was een special guest die misschien zou komen en dus niet kon komen. Got it, Luciano? Ik heb antwoord gegeven al. Rustig aan, man. Iedereen. Mannen, heren. En dankjewel voor jullie support. Later.